Kijk, de vergoeding die huisartsen van de zorgverzekeraars krijgen, hebben we net gehoord, die is aan een grens gebonden. Er zit misschien een beetje speling in, maar dat houdt niet over. Het is dan ook volslagen idioot om een huisarts als ondernemer te verklaren, of tot ondernemer te verklaren. Ze worden ook vaak nog verplicht om met elkaar te concurreren. Allemaal mafheid waarvan je denkt, waarom hebben we dat in godsnaam? En wanneer je dan ziet dat de markt niet alleen de zorg vermangelt, maar het vastgoed daar overijverig aan meewerkt, dan weet je dat dit ervoor zorgt dat de eerste lijns zorg, een mooie term voor onder andere de huisarts, op de tocht staat. Anders gezegd, kun je straks nog wel naar de dokter. En als gemeente, en daarom komen we met deze discussienota, kun je best iets doen om de huisarts aan een praktijkruimte te helpen. Dat is een aantal jaren geleden is dat gelukt, werd net ook weer genoemd, in de Duvaystraat, waarin maatschappelijk vastgoed een aantal zorginstellingen werd ondergebracht en het ging hartstikke goed. En ons voorstel, ons idee, gaat hier nu over nieuwbouw, maar als we hier klaar mee zijn en als het allemaal een goed idee is wat van de grond is gekomen, vind ik dat we ook moeten doorgaan in de bestaande bouw, want anders kun je niet aan die normen voldoen van binnen zoveel afstand een huisarts. En dan, dat kan nooit de bedoeling zijn dat mensen niet naar een huisarts kunnen.